Nou, ik ben Inge Heslinga. Ik woon in Leeuwarden. Ik ben bijna 34 jaar. En, ik doe de PR voor Dokkum Open Air. We zijn begonnen als een eendagsfestival. Op een gegeven moment kwam de vrijdagavond erbij. En nu zijn we eigenlijk driedaags. Nou is iets wat mensen zeggen als ze metal horen. Veel geschreeuw, veel lawaai. Dat is geen muziek. Ja, dat hoor je inderdaad vaker. Maar metal is echt gewoon hele goede muziek. Er zijn steengoede muzikanten. Veel muzikanten geven ook les aan conservatoria. Het zijn echt hele goede, strakke muzikanten eigenlijk. Dus het is eigenlijk een soort bijna een tekortkoming van de mensen die dat vinden dan dat metal geen muziek zou zijn. Metal is echt gewoon steengoede muziek. Metal is een genre dat zich graag afzet tegen de normale maatschappij. Maar als je hier zo rondloopt, ook op Dokkum Open Air bijvoorbeeld, er is niemand die een ander ook maar kwaad zou doen. En het mooie is ook zelfs, we hebben hier ook heel veel ruimte voor mensen die hun eigen religie willen tonen, willen verspreiden. Niet zozeer op het festivalterrein, maar wel gewoon hier buiten aan de rand van het festivalterrein. En die mensen leggen we geen strobreed in de weg. Als zij hun verhalen willen verkondigen, hun waarheid willen verkondigen, dan mag dat van ons. Zolang ze mensen maar niet lastigvallen. Want zo doen wij het namelijk zelf ook. Er gaat zeker een jaar voorbereiding aan vooraf. We zijn eigenlijk al vanaf de dag na het festival geweest is, zijn we alweer bezig met het nieuwe festival. Met het opzetten van de PR, met het boeken van de bands, met het leggen van contacten, met boekingskantoren. Dus dat gaat het hele jaar gewoon door. Het zijn allemaal vrijwilligers. De programmeur is vrijwilliger, de mensen die de horeca doen. Ik zelf ben vrijwilliger. En we doen het allemaal met heel veel plezier, maar wel inderdaad buiten onze 9 tot 5 baantjes om. Ik werf de vrijwilligers. Elke keer begin ik altijd met een werving onder onze vaste vrijwilligers. Dat doe ik via de mail. Ik zorg voor een goede planning, dat de juiste mensen op de juiste plek staan. En ik ben aanspreekpunt coördinator gedurende het festival. Wij hebben ongeveer 130 vrijwilligers die heel enthousiast meewerken. En als die mensen er net binnen, dan kunnen wij dit festival net deel zetten. We zijn liets begonnen, hè? En destijds burgemeester uit de dorp Raad, Boavit. En toen ben ik verhuisd naar Dokkum. En ja, gaandeweg komen er steeds meer familieleden, vrienden, die komen er aan je bij.
ik haal overal een teamketen op. En dat is dan ook het aanspreekpunt gedurende het festival. En ik communiceer met de teamkettens en dat werkt heel goed. Voor de meest gekke dingen haast meest nodig, hè? Ja, zeker. Ja, dat is van toiletskiermeidje tot een rommeloproemje backstage. Mensen die het een badskip halen bij de winkel omdat het op is. Ja, van alles en nog wat eigenlijk. Het is natuurlijk een enorme voorbereiding en dat vergt echt een hele grote energie. Maar als je dan ziet dat die vrijwilligers hier aan je komen en zo volle energie en positiviteit meenemen, ja, dan denk je van, dat is dat toch bijzonder. Dat je dat met elkaar deel zetten kan. En je ziet toch de groei, hè? Mensen komen hier toch om 2 dagen enorm feesten meidje. En we hebben nooit, ik bedoel, hè? Ze zijn toch broeders onder elkaar. En ja, als je dat met elkaar deel zetten kan in Dokkum, hè? Ik bedoel, ze komen net uit de Waddenzee. Nou, dat is toch heel bijzonder, ja. Nou is het niet iets wat je zomaar even doet, een tijdelijke camping opzetten. Wat vraagt dat allemaal om dat te realiseren? Nou, je hebt natuurlijk sanitaire voorzieningen nodig. Niet alleen wc's, maar ook douches bijvoorbeeld en wastafels en spiegels. Je hebt extra security nodig. We moeten wel goed controleren of mensen geen glaswerk meenemen. Want als dat eenmaal in de grond komt, dan krijg je dat er niet meer uit. Dus we controleren op flessen en op ander glaswerk. Dat is heel belangrijk. We moeten ook vrijwilligers hebben die dan de campers en de caravans naar de juiste plek wijzen. Want we moeten niet hebben natuurlijk dat campers zomaar in het donker over een terrein vol met tentjes gaan rijden. Dus ook daar hebben we mensen voor moeten inschakelen. De leiding van Romein, poppodium Romein, dat nou opheven is en naar je Neushoorn gaat. Daar ben ik altijd portier West. En ja, die leiding die zit hier ik. En hebben ze mij als portier voor de campingmijn om. Als iedereen zijn eigen taak doet, dan bloedt het draaien. Er is maar een literatie in het hele machine gebeuren. En dan gaat het al heel makkelijker. En dan kun je die er ook op concentreren. Ikzelf als iemand die bij de poort staat, is het slagen als mensen bij je bedanken. Dat ze een leuk weekend gewoon hebben. Dat alles in wezengang is. Dat er zo weinig tot geen klachten binnen. En dat ze hopen dat het volgend jaar best zo leuk is. Ik zit bij de camping om te regelen dat de gasten een plakje krijgen met de tent of de caravan. En ik doe ook de controles door de tassen. En als het nodig is, dan ren ik eens een rondje even door de camping bij om te controleren dat de mensen een beetje aan de regels houden. En ik ren eens even door het feestterrein, dat er geen bijzonderheden binnen.
En in grote lijnen is dat mijn werk een beetje van alles wat. Wat is er nou zo bijzonder aan vrijwilligerswerzen bij Dokkum Open Air? Dat je zo'n protte contacten krijgt met mensen die je de opvolgende jaren wegjogen, die je herkennen, die daar pad even bij je komen om je even de hand te gaan en te vragen hoe het is en zo wat. En het sfeerke, dat is hetgene wat mij boeit om dit te doen. Kerst die net begrepen, we hebben hier nooit rustig zijn, nooit ruzie of trammeland of wat dan ook. Het is altijd mijn woorden op te lossen. Er is wel eens even dat het even hackert, maar ik moet zeggen, als je dan even goed terug erop inpraten, dan begrijpen de mensen ook wel weer om uit uw regeltjes er binnen en dat we daar ook een beetje aan horen moeten en dat dat ook voor hun geldt. Je bent 76. Hoe lang hou je dit nog vol? Ja, dat weet ik niet. Dat is net een mens die dat voor u vertellen kan. Maar zolang ik nog in goede conditie ben, dan hoop ik dat nog verschijnen jaren door het, want ik jou samen net belees. Is where we're heading if we follow the solution. Escalation of all the hurting and our confusion. Unrelenting as we persist on putting everyone beneath us. Do we understand the honesty that sees us? There is still one truth on which we can be paid. We start something we can never end. We know, oh no, we try to justify the needs, the truth behind the enemies unseen. And while we all are still beyond agree, Mijn zoon die werkt bij een van de familie Visser, bij Giel op een zaak. En daar ben ik een keer geweest om even te zien. En toen vroeg Giel van, Jan, was toen hamburgers bakken? Nou, ja, ik zei, maar hoe zou? Nou, van Dokkum Open Air. En normaliter zit ik achter de computer, ik werk op een notariskantoor. Dus ik maak akten en ik heb besprekingen met mensen. Maar dan is dit heel wat anders. Ik zei, nou ja, waarom net? Liep me wel wat. Dus daar ben ik begonnen bij de biertent in. Mijn kameraad van mij, broodjes hamburger, broodje beenham. En die hier erop toen de patatkraam bij de tent kwam. En zij is het uitgegroeid tot wat je nou zeggen. Dus een hele tent vol. Dit wat we verkepen, daar vertellen we gewoon. Dat is wel belangrijk, want zo'n festival zit best wel duur. En doen we met al je vrijwilligers, dat scheelt een heel stuk. Maar dit is een bron van inkomsten. Hoe belangrijk is Dokkum Open Air voor de regio? Nou, ik denk best wel belangrijk. Het zet Dokkum natuurlijk echt hier maar op de kaart. En het is al heel wat jaren dat dit gebeurt. Dat is echt wel een festival wat namen krijgen had. Ik ben verantwoordelijk voor alle facilitaire dingen hier op het terrein. En ik ga direct een melding krijgen van de hoofdbiertent dat het bier bijna op is. Het is tijd om een nieuwe tank van 1000 liter bier aan te sluiten. En daar had ik mijn jongens voor die dat even regelen. Er wordt nogal wat bier opdronken natuurlijk op zijn feestje. En voorgaande jaren werkten we altijd met bierfusjes. En toen bleven we maar ontslepen. Dus hebben we dat tegenwoordig in grote tanks. En dit is een grote koelcontainer. Er zitten al die grote tanken in met pompen. En zo nu en dan kunnen we een vat van 1000 liter omzetten naar een volgend vat van 1000 liter. 1000 liter, het lijkt een prutte, maar
Het gaat ongeveer 1000 liter in 3 uur terug. Voor deze 3 dagen wordt er 2 keer weer opnieuw bijvuld ongeveer. En misschien dat we Jon nog een keer extra bijvullen moeten. Dat jij wel een beetje bij zijn rockersfeest. Bij de prutte bier dronken wordt, dat mag natuurlijk ook weer uit het lichaam. En bij onze sanitaire units is het belangrijk dat we de boel een beetje skin houden. En daar hebben we een systeem voor bedacht om zo nou en dan even de urine-achtige soorten dingen even netjes voor te pompen. Zodat het een beetje skin blijft voor het publiek. Wij voeren dit aan en dat komt bij een boer in de Jarrekolk, zat het jet. Er zijn natuurlijk talloze horenputjes die leuker binnen. Bijvoorbeeld het aansluiten van een tourbus. Dit is een tourbus aansluiten op een elektrische. Dat is een veel leuke dingen, maar de artiesten erbij. Maar dit jaar er natuurlijk ook bij. Het is ook een leuk moment op facilitair gebied. Als de hoofdtak binnenkomt rijden is aan overweldigend mooie bus. Daar staat ook nog een mooie bus. Daar zit Powerwolf in en in deze blauwe bus hier, daar zit My Dying Bride in. En het is altijd leuk als achter de schermen die mensen faciliteren kist in de materialen die ze nodig hebben. Deze bussen die verbergen een hele prutte nieuwsgierigheid. Kijk nog nooit in door West. Het is echt hermetisch afgesloten voor ons. Nou, we zullen de mensen gauw even voorzien van een stroompuntje. Dan kan de chauffeur aan even sliepen en dan kan de man naast hun hek doen. En dan heb ik begrepen dat deze band morgen weer in Engeland staat. Ik ben natuurlijk wel vaker gehoord van zullen we het nog een keer doen, want het is zoveel werk. Maar de laatste jaren hebben we een heel mooi trein gekregen van de gemeente. Dat maakt het zoveel makkelijker om alles te organiseren. We hebben zulke goede mensen om ons heen die elk hun eigen stukje kunnen doen. En ja, dat maakt het dat het elke keer wel wedwan was. Wat is voor jou het meest bijzondere, elke keer weer? Ja, het komt toch altijd elke keer een beetje op hetzelfde uit. En dat is gewoon om te zien hoeveel plezier alle mensen erin hebben. Dat motiveert mij het meest om dit te doen. Er zijn zoveel mensen geïnspireerd, er moet zoveel gebeuren. Daar gaat het over horeca, daar gaat het over programmering, daar gaat het over eten, camping, alle faciliteiten. Ja, een soort werk. Ik sprak zo eens met de politie, die kwam ik eventjes te zien. En die zei, ja, we gaan hier als allerlaatste heen, want hier is het minste gedonder. Ja, dat klopt. En in het begin wie dat natuurlijk ook was. Toen kwam de politie volle vaker langs. En ja, dan had dat roege metalvolk. Dat zal ik wel slaanderij worden. En, maar ja, dat is natuurlijk niet zo. Dus dat hebben ze inmiddels wel in de gaten. Dus eigenlijk is politie net nodig. Zie je in de editie van Dokkum Open Air, maar hebben we dat een van de succesvolste nummer? Ja, ik denk qua organisatie en bezoekers dat het best wel een succesvolle editie na mij worden. Tonight, and if the lights
We hebben echt meer dan 100 vrijwilligers die hier keihard werken. Echt van achter de biertap, het podium, bij de parkeerterreinen. Het zijn allemaal vrijwilligers. En ja, daar kunnen we echt niet zonder. Dat is echt fantastisch wat die allemaal hier met elkaar voor elkaar krijgen. De vrijwilliger is het kloppend hart van het festival? Absoluut, absoluut. Ja. Ja, we zijn allemaal vrijwilligers. En zonder vrijwilligers zouden we dit zeker niet kunnen doen. Dus het is echt fantastisch. Ja. Als we nou over het terrein lopen, het is hier gewoon echt een camping als je er loopt. Een grote camping. Een gigantisch festivalterrein. Als we hier nou volgende week vrijdag lopen, wat zien we dan? Dan hoop ik dat het een heel mooi schoon terrein is. Dat het helemaal leeg is. Dat er echt gewoon geen spoortje meer terug te vinden is van Dokkum Open Air. Want dat is wel onze insteek om het gewoon zo achter te laten als we het gekregen hebben. En, het terrein is fantastisch. We zijn heel blij met dit terrein. En ik hoop ook dat de gemeente het Dongeradeel inziet dat dit gewoon een heel mooi evenemententerrein is. En dat ze dit ook zeker gaan behouden voor dit soort feesten. We hebben echt een fantastisch weekend gehad. Geen enkele wanklank, geen gedoe, geen gedonder. Het was een heerlijk weekend. Ik heb vandaag een aantal mensen gesproken die hier nog nooit eerder waren geweest. Het was hun eerste keer Dokkum Open Air. En die verbazen zich echt over de kleinschaligheid, maar tegelijkertijd ook over de gezelligheid die het met zich meebrengt. Het is, iedereen past op elkaar en ze noemen het ook één grote familie. En dat is wat Dokkum Open Air wel is.